Hey, reviewvrienden, hoe is het daar? Nou, hier is het helemaal fantastisch. Nou ja, wat heeft ons Achmedje opgestuurd? Wat zit er onder het doosje? Dat is de vraag. En dat is voor mij een vraag ook, en voor jullie een weet. Oh, wat drinken, lekker. Hey, Fernandez. Lekker exotisch, la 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 la. Ik ken Fernandez. Het is meer en meer en meer en meer en meer zoet. Fernandez wordt heel veel gedronken door Surinamers, Antillianen. In ieder geval mensen die heel gek zijn op Fernandez. En ik ben het niet zo. Het is mij een beetje te zoet. Waar ik wel van ben, is de Surinaamse keuken. Want ik kan bijna elke dag rotti eten als ik wil. Want ik vind het heerlijk. Alleen ik snap Fernandez niet. Ik snap het niet. Het is, op het moment dat je dat blikje ziet, springt het glazuur af van je tanden af. Maar goed, Fernandez zit onder het doosje. Proeven zullen we. 1, 2, 3. Zo, die is even snel, want ik word veel gemeld of ik wil ophouden met het goocheltrucje dat iedereen me nou wel kent. Ik neem aan dat de roze Fernandez, komt natuurlijk uit Suriname, Sherry Bouquet Sparkling Lemonade, die zal ook wel dezelfde kleur hebben als het blikje. En het andere erop is, juist, dan hebben we Green Punch. Ja, Green Punch. Het zal mij niks verbazen als die green is. Ook dat klopt. Alleen al van de geur begint de tandartsrekening een beetje te lopen. Maar goed, we gaan gewoon door. Red Crepe in een blauw blikje. Oké, paars. Van de Red Grape is natuurlijk gewoon rode druif. We drinken het op de volgorde van openmaken. Deze ziet eruit als ja, gewoon een limonade. Deze ziet eruit als kasjes. En deze ziet eruit als een chemo. Zit ik niet op te wachten. Goed, dit is wat het is. We beginnen met de prachtige Sherry Bouquet. Ruikt inderdaad naar chemisch kers. Smaakt inderdaad naar chemische kers. Heeft iets van kauwgomballen. Meer en meer zoet. Niet heel vies. Maar niet helemaal mijn dingetje. Nou, dan gaan we hier naar het glas snot van een alien. Green Punch. Wat zal erin zitten dan? Hier staat niet één soort fruit bij. Ja, citroenzuur. Maar voor de rest... Kijk, hier is er nog kersendrap. En wortelsconcentraat. En bij die druiven zitten er nog druiven in, neem ik aan. Ja, zwarte wortelconcentraat. Ook appel. Hé? Appel en wortel. En het heet druif. Hier zit ook zwarte wortel in. En citroenzuur. Maar geen kers. En het is kers. En Green Punch wordt überhaupt niet gemaakt van wat dan ook. Er zit alleen maar conserveringsmiddel in. Ja, Green Punch smaakt dus ook niet naar een soort fruit of een mix van fruit. Het smaakt meer naar chemie. Ik denk dat je hier ook gewoon de afwas mee kan doen. Ik denk serieus, als je dreft in een emmer met koolzuurhoudend water gooit, dat dit het resultaat is. Wel lekker schoon van binnen, maar echt lekker is het niet. Nou, dan gaan we naar de druivensap. Zonder druiven, maar wel met zwarte wortel en een appel. Ik heb hier één woord voor. En dat is gadverdamme. Want waar die groene smurversnot nog een soort van frisse dronk heeft, terwijl je echt niet weet waar je mee bezig bent, heeft deze druiven zonder druiven heeft de smaak van een paar oude sokken. Nou, wat ik dus al dacht, ik vind het niet te drinken. Het is niet aan mij besteed. Ik zal wel dingen drinken die de meeste Surinamers niet lekker vinden. Hè? Live and live, mensen. Alleen één ding, als ik ooit ergens bij iemand wat kom drinken en die zegt weer een blikje Fernandez, zeg ik... Nee, dankjewel. Dat vind ik namelijk heel smerig. Sorry. Pardon. De cijfers. Deze is het lekkerste. Deze is minder lekker. Deze niet te zuipen.
Fernandes, druif zonder druif. Een 4. Fernandes, green punch zonder welke fruitsoort dan ook. Die krijgt van mij een 5. Fernandes, cherry bouquet. Met van alles en nog wat, behalve dan cherry. Zit er ook wel cherry? Nee, er zit ook geen cherry in. De cherry bouquet zonder cherry is het minst vies. Maar nog steeds niet wat ik lekker vind. Maar deze die krijgt dan wel van mij een 6. Hè? Ik hoop niet dat ik nu allemaal boze mails van Surinamers krijg. Want het is gewoon niet mijn dingetje. Dat kan toch? Hey, non span, soir. Non span.